40 jaar Paaiendij. Je staat de oude speelman. Je is befaamd en beroemd in de omkringen van Drachten. En nu een 40-jarig jubileum. Het weekend van Vreed 4 juni, zaterdag 6 juni en snij 7 juni. 4 juni beginnen we. Mij natuurlijk dansen en bewegen en alles wat mij zo niet te meiden had. Daar, bier het carillon en natuurlijk zaterdag ik een podium bij het Smelnehoes. Hier op het nieuwe Raadhuisplein, helemaal vernaaid. En dan krijgen we maar liefst 2 podia. Eén op de noord en één op de zuidkant. En wat daar komt, kan je zien op de site www.winkeliersvereniging Drachten. Of even op de Facebook-site van de HANI. Dan zitten we hier op het museumplein, waar het podium van het Drakster Museum komt te staan. Dus hier Hendrik Waringa en Griet Wiersma. En dan zitten we hier, met deze 2 op het Franse pleintje. We hebben de zaterdags, naar de straatklinkers luisteren kennen. En natuurlijk de coverband van uw Drachten, Sound Familiar. Op het Friese folkpodium hier bij Café Marktzicht, Durbe Douwstra en de Viertwarmers uit het beeld wij. En mijn broer is er al. 40 jaar Paaiendij, de slotact, hier in het Taalpark. Mijn Mr. Wallace, de Seeger Session Band en natuurlijk onze eigen troubadours uit Friesland. Pieter Wilkes, Jaap Lauwers, Doer de Veeman en Gurbe Douwstra. In geerwerking bij Poppodium Iduna.